Welkom bij het reguliere medicijnsjournaal van maart 2021. In dit journaal besteden we aandacht aan de bijwerking van fluoroquinolone en het bevorderen van medicatietrouw met e-health. En verder... Er is de laatste jaren veel aandacht voor de veiligheid van fluoroquinolone. Deze middelen zijn in verband gebracht met een aantal ernstige bijwerkingen. Fluoroquinolone zijn de afgelopen jaren een aantal keren in het nieuws geweest in verband met ernstige bijwerkingen. Al wat langer bekend zijn natuurlijk de risico's op pees- en gewrichtsaandoeningen, maar ook aandoeningen op het zenuwstelsel. Er is een verhoogd risico op het krijgen van een aneurysma van de aorta, maar ook een dissectie van de aorta is beschreven. En meer recent is ook het bericht in het nieuws gekomen dat er een verhoogd risico bestaat op het krijgen van een klepinsufficiëntie. En dat risico zou duidelijk verhoogd zijn ten opzichte van het gebruik van andere antibiotica. In 2018 heeft de PRAC eigenlijk al geadviseerd om terughoudend te zijn met het gebruik van deze groep antibiotica. En ze eigenlijk alleen te gebruiken als reserveantibiotica op het moment dat de behandeling met andere middelen niet mogelijk is. Fluoroquinolonen zijn reserveantibiotica, maar komen in de eerste lijnzorg onder andere in aanmerking bij de behandeling van urineweginfecties met tekenen van weefselinvasie. Fluoroquinolone is een groep van antibiotica waarvan dus bekend is dat ze veel ernstige bijwerkingen kunnen geven. Zorg dus ook dat je die productinformatie goed kent. In het algemeen is het zo dat met name ouderen een verhoogd risico lopen, maar ook mensen met onderliggend nierlijden, mensen die transplantaties hebben ondergaan, mensen die langdurig met corticosteroïden worden behandeld en mensen die van nature het risico lopen door onderliggend lijden op een verhoogde kans van klepinsufficiëntie. We weten van een aantal bijwerkingen, bijvoorbeeld van de peesklachten, dat het moment tussen het optreden van de eerste klacht en het krijgen van de bijwerking zelf, dat vrij kort kan zijn, het kan zich vrij snel ontwikkelen. En daarom is het goed patiënten te instrueren om bij de eerste klachten al contact met de behandelaar op te nemen. Instrueer je patiënt dus eenvoudigweg goed. Een goede medicatietrouw is bij patiënten met een chronische ziekte vaak een probleem. Uit een literatuurstudie van het Nivel en de Sint Maartenskliniek blijkt dat e-health de medicatietrouw bij patiënten met een chronische ziekte kan bevorderen. E-health gaat over alle zorg op afstand met behulp van technologie. Niet alle e-health interventies zijn echter geschikt bij het bevorderen van medicatietrouw. In ons onderzoek hebben we gekeken naar 29 e-health interventies, waarbij e-health eigenlijk alle zorg op afstand is. En daarbij hebben we gezien dat drie technieken goed helpen. Eigenlijk met name de simpelere technieken. Dat zijn mobiele apps, sms-berichten en telefoongesprekken. De wat meer complexere interventies, zoals e-trainingen, daar zagen we helemaal geen effect. En bij de medicijnverpakkingen, de slimme medicijnverpakkingen die een bericht sturen bij inname of dat in ieder geval bijhouden, daar zagen we eigenlijk een mix van enerzijds wel, anderzijds niet. Dus dat was eigenlijk niet sluitend. Welke e-health interventie het beste toegepast kan worden, is afhankelijk van de aanpak die de zorgverlener wil inzetten voor het bevorderen van de medicatietrouw. Naast de e-health interventies hebben we ook gekeken welke strategieën die interventies dan toepassen die goed in te zetten zijn met e-health. En daar zagen we dat drie strategieën heel goed werken. De eerste strategie is het aanleren van vaardigheden. Denk daarbij aan bijvoorbeeld het monitoren van het innemen van bloeddrukverlagers, maar ook het monitoren van de bloeddruk. En samen met die gegevens samen zien patiënten wat medicatie eigenlijk doet. Een tweede strategie is het maken van keuzes rondom medicatie. Een voorbeeld daarvan is een apotheker die in gesprek gaat met patiënten om de barrières die bij therapietrouw kunnen optreden zeg maar, te bespreken en weg te nemen. En een laatste strategie is de kwaliteit van zorg verbeteren. En dat heeft eigenlijk met name te maken met de terugkoppeling van de gegevens die gevonden worden, dus met name therapieontrouw, aan de zorgverlener. Zodat de zorgverlener ook kan handelen naar die informatie. Los daarvan toont ander onderzoek aan dat het belangrijk is om patiënten goed te begeleiden bij e-health interventies. En dan met name te letten op de digitale vaardigheden van patiënten.
Vorig jaar verscheen de kwaliteitsstandaard overdracht van medicatiegegevens in de keten. De nieuwe website Samen voor Medicatieoverdracht helpt zorgaanbieders en softwareleveranciers bij de implementatie van deze standaard. De website biedt informatie zoals de belangrijkste veranderingen, vraag en antwoorden en nieuws. De deelnemende zorgsectoren delen er hun kennis, ervaringen en successen. Het doel is samen te komen tot actuele en volledige medicatiegegevens voor de patiënt en zijn zorgverleners. Moeders van Morgen is de nieuwe overkoepelende naam van de Teratologie Informatieservice en het zwangerschapsregister Pregnant. Moeders voor Morgen is een kenniscentrum voor geneesmiddelgebruik bij een kinderwens en tijdens de zwangerschap en lactatie. Moeders van Morgen vraagt alle zwangere vrouwen hun ervaringen met geneesmiddelen en vaccins te delen. De online kennisbank met informatie over veilig gebruik van geneesmiddelen en vaccins rondom de zwangerschap blijft ook te raadplegen via de website van Bijwerkingencentrum Lareb. Veel mensen met een angststoornis gebruiken langdurig antidepressiva. Uit promotieonderzoek van Renske Bosman blijkt dat het heel moeilijk is het ziekteverloop op de lange termijn te voorspellen. Wel verkleinen antidepressiva de kans op een terugval, zolang de medicatie wordt geslikt. En 2/3 van de patiënten ervaart geen terugval binnen een jaar na stoppen. Bij sommige patiënten blijven antidepressiva noodzakelijk, bij anderen is minderen of stoppen mogelijk. Er is in de praktijk echter weinig monitoring op langdurig antidepressiva gebruik. Bosman pleit erom voor meer actieve monitoring door de huisarts, ook als patiënten al langere tijd stabiel zijn. Het jaarlijkse Zonneweekcongres Goed Gebruik Geneesmiddelen is dit jaar online en vindt plaats op 15 en 16 april. Het thema is spiegelen, sparren en samen verder. Dit jaar zijn er meerdere sessies gericht op de klinische praktijk in de eerste lijn. Deze gaan over nieuwe geneesmiddelen, medicijninformatie en biologische geneesmiddelen in de eerste lijn. U kunt zich gratis aanmelden voor dit congres via de website van ZonMW. Het IVM heeft een toolbox voor eerste lijns zorgverleners gelanceerd met materialen voor doelmatig gebruik van biosimilar insulines. Diverse zorgverzekeraars hebben in 2021 het preferentiebeleid bij insulines uitgebreid. Het preferentiebeleid geldt nu niet alleen voor insuline-glargine, maar ook voor de kortwerkende insulines en bij sommige verzekeraars ook voor NPH-insuline. Hierdoor moeten huisartsen en apothekers een deel van de insulinegebruikers omzetten. In 2020 is de IVM in samenwerking met de initiatiefgroep Biosimilars Nederland en de Diabetes Huisartsenadviesgroep een project gestart doelmatig insulinegebruik in de eerste lijn. Een van de onderwerpen in dat project was het inventariseren van knelpunten die zorgverleners hebben ervaren bij het omzetten van insuline naar een biosimilar. Dit hebben we gedaan door middel van een aantal gesprekken met zorgverleners, maar ook met de KNNP, de NDF en een aantal zorgverzekeraars. Knelpunten die daaruit naar voren gekomen zijn, zijn onvoldoende kennis over de biosimilar insulines, over de NDF aandachtspunten. En het grootste knelpunt, want eigenlijk uit elk gesprek naar voren kwam, was de slechte of matige communicatie en samenwerking en afstemming tussen de zorgverleners. Op basis van die gesprekken hebben we een aantal materialen ontwikkeld, die we nog getoetst hebben middels een behoeftepeiling. En op basis van die uitkomst hebben we een definitieve toolbox met materialen ontwikkeld. In de materialen van de toolbox is onder andere aandacht voor kennis over biosimilar insulines, communicatie en samenwerking met andere zorgverleners. We hebben de toolbox eigenlijk onderverdeeld in een aantal thema's. Het eerste thema is kennis en scholing. Daarin vinden zorgverleners onder andere de e-learning biosimilars in de eerste lijn en ook het themajournaal biosimilars. Ook zijn informatieteksten over de nieuwe insulines daar te vinden en een aantal factchecks. Die materialen zijn echt bedoeld om dus de kennis op te frissen of te vergroten. We hebben ook een thema FTO-materiaal. Daarin zitten FTO-module, doelmatig insulinegebruik en een checklist.
waarmee de zorgverleners samen onderlinge afspraken kunnen maken over de taken en de verantwoordelijkheden rondom het proces van omzetten. De derde thema wat we hebben is het materiaal voor het gesprek met de patiënt. Waar echt een grote behoefte aan is, is een goede duidelijke patiëntenfolder. Dus die hebben we ontwikkeld. Daarnaast zijn er ook een aantal praatkaarten gemaakt die als houvast kunnen bieden bij het gesprek met de patiënt. En we hebben ook een infographic gemaakt om uitleg te geven over het voorkeursbeleid van insulines. Het laatste thema wat we hebben heet meer weten. En daarin zitten een aantal handige links naar relevante websites zoals de NDF aandachtspunten. En ook het overzicht wat de NDF heeft gemaakt over het preferentiebeleid per zorgverzekeraar. De toolbox is te vinden op de website van het IVM onder het project Doelmatig insulinegebruik Eerste Lijn. Hartelijk dank voor uw aandacht voor dit journaal. Half april verschijnt het volgende reguliere medicijnjournaal. Wilt u op de hoogte blijven van alle ontwikkelingen rond geneesmiddelen en het coronavirus? Volg dan het tweewekelijkse coronanieuws.